Hoi. Daar zijn we weer. Goedemorgen. Goedemorgen. Wij zijn de laatste loodjes aan het doen om hier weg te kunnen gaan op onze camperplek. Waar? Dat zie je in onze vorige video natuurlijk. Nu hebben we weer een andere locatie in het gedachte. Tenminste, ik heb een hele leuke gevonden op een hele andere manier een keertje. Hoe dat werkt en hoe dat in elkaar zit, dat leg ik jullie straks even uit. We gaan eerst even de camper klaarmaken, dan gaan we rijden. Halverwege heb ik een heel leuk dorpje gevonden. En eigenlijk moet ik daar zijn om gewoon te kunnen lozen, want dat kunnen we hier niet. Dan kun je daar wel. En er schijnt een heel mooi dorpje bij te zijn. We willen toch even gaan kijken. Dat schijnt iets moois te zijn. Ja, even gaan kijken. En dan rijden we door naar de volgende plek en dan zie je dat zo meteen wel. Maar eerst opruimen, auto klaarmaken en wegwezen. We zijn weer aangekomen op ons tussenpont. Daar gaan we even alles lozen. Daar zijn we nu mee bezig. En dan gaan we even het stadje in. Hier kun je water pakken. Je kunt hier inslaan. Dat is ook natuurlijk water pakken, maar je kunt ook lozen. Toilet reinigen kun je hier allemaal. Ja, leuk plekje. En het is gratis. En we hebben geloosd. En hier hebben we een mooi plekje eventjes. Hier staan we. Alles is gratis hier zo. Je kunt hier, daar heb ik al gezegd, water pakken, water lozen, wc leegmaken. Wij gaan nu even ons klaarmaken en dan gaan we het stadje in. Dan gaan we eens even kijken wat hier allemaal te beleven valt. Dat gaan we doen. Ja. Nou, we hebben de campers op de camperplek neergezet, zoals net je net liet zien. Ja. En je loopt echt in 5 minuten hier het centrum in van Montplaisir. Montplaisir. Ja. Echt, dat Frans. Dat komt wel. Nancy gaat de cursus volgen. Nou, en dan loop je echt een hele oude vestigingsstad in. Ja. En helemaal een oude stijl. Heel leuk. En erg toeristisch. Maar dat is ook lang geleden dat we dat gezien hebben. Oh, even hier kijken hoor. Oh, dat bedoel ik. Mooi plein, hè? Het is geweldig dit. Heel mooi. Echt oud. Heel mooi. En wij waren in de vorige video op een ander pleintje, ook zoiets als dit. Maar ik moet zeggen dat dit is toeristischer. Toeristischer, maar ik vind het ook wat gezelliger kijken op een of andere manier. En ze hebben leuke winkeltjes. Leuke winkeltjes inderdaad. Ja. Overal terrasjes. Maar ja, volgens mij zijn ze nu allemaal aan het eten. Want, iedereen is ja, ze zijn zelf aan het eten, denk ik. Maar ja, hoe laat is het? Ja, het is ook 1 uur geweest. 1 uur, ja. Dus, en het is helemaal buiten seizoen natuurlijk. Het is begin maart, dus nee. Ja, maar wel prachtig. Echt. Ik vind het echt mooi. Ja, ik ook.
En we hebben weer een kopje koffie. Met een lekkere eclair. Nou, daar zijn we dan weer. Lekker buiten. Even bij de boulangerie even een 2 bakken koffie gevat eigenlijk. Was lekker. En dan, Heerlijk. heerlijk. En een eclair erbij. Ja. Erg lekker. Koffie espresso americano. Je krijgt dus een dubbele en een kopje heet water erbij om het een beetje aan te lengen. Want anders dan, slaap je nooit meer, denk ik. Want het is zo sterk. Maar wel lekker. Dit plaatsje moet je echt, als je in de buurt bent, sla hem niet over. Echt de moeite waard. Echt leuk om te zien. Ja, vind ik ook. En ben je te lang hier en je wil geen camperplek meer zoeken, er is hier gewoon een gratis camperplek natuurlijk. Hè? Dan zijn we aan het rijden. Tenminste, we zijn nu 20 minuten rijden denk ik vanaf het vorige plekje. Dan rij je door Les Azies. Ik heb hem geoefend. En dan zien we allemaal grotten achter ons. En er is ook een camperplek hier. Daar staan wij nou niet op, wij staan op de openbare parkeerplaats. Maar even die auto stilzetten, want dit moeten we gewoon even zien. Ja, dit is echt prachtig. Je komt er toch doorheen gereden. Ja. Deze is er niet mee eens trouwens. En die gaan we zo verhalen. Maar geweldig. Echt fantastisch. En het weer trouwens ook net. Ja, we gaan even kijken waar we naartoe moeten. Maar dan moeten we gaan in ieder geval kijken of er iets dichterbij kan komen. Ja, want ik heb geen idee of dat ik hier mag blijven staan en zo. Dus we kijken wel even, Ja. zoals Nancy zegt. Of dat we iets dichterbij kunnen en zo niet, dan pakken we gewoon de auto weer en dan rijden we naar de volgende plek toe. Ja, ja. Maar hier moet je gewoon even stoppen. Ja. We zijn vakantie, hè? Lekker hè, ijsje. Echt lekker. Ja, en mooi hè? Dus ik vind het zo mooi, ik vind het heel indrukwekkend. Zo. Is het ook. Oh, wat een werk is dat geweest. Prachtig. Nou, we zijn niet heel erg dichtbij gekomen. Maar we hebben lekker ijsje gegeten en dat is ook heel fijn. En de zon is lekker gaan schijnen. Oh, dat is nog fijner. Het is zo warm lekker nu, zo. Het is heerlijk, zou jij zeggen. Ja, het wordt een beetje afgezaagd, hè? Ja, Het wordt heerlijk. erg vaak. Heerlijk en lekker. Maar in ieder geval, we hebben de camper dus die kant neergezet, recht tegenover het historisch museum, Nationaal Historisch Museum van de prehistorie. Ja. En dan loopt zo'n pad hier naartoe en dan zie je dat hier achter ons allemaal. Helaas mag de hond niet binnen. De hond mag niet in het museum, nee, maar dat is bijna nergens. En we hebben geen grotten gezien, maar de achterkant is al heel fascinerend om te zien. Ja, Het dat is was echt- ook even een pitstopje, compleet niet bedacht. We hadden dat ijsje ook echt nodig. Dat was een goeie, ja. Ik heb een hoop energie weer. We gaan naar de auto en we gaan een stukje verder rijden. Ja, Ja. gaan we doen. Daar zitten we dan in het zonnetje. Nog steeds. Heerlijk. En dan zul je wat denken. Wat is Nancy nou weer aan het eten, wou ik zeggen. Ja, Nancy is weer aan het eten. Een lekkere kokoskoek. Heerlijk. Echt heerlijk. En we zitten lekker in het zonnetje. Ja, hè? En ik zei net al. Je zult bedenken, hoe kom je hier nou weer terecht? We zitten nou gewoon bij mensen thuis. En dat is een concept wat nog niet heel erg veel mensen kennen. Het is nieuw. Het heet Welkom op mijn oprit. En wij vinden het nu al leuk. We vinden het nu al leuk, ja. De bedoeling is namelijk... Ga je even op af? Ja, ik ga weer zitten. Mensen lekker op de eigen stoel Ja. zitten. Dan ben ik alleen mijn beeld. Oké, goed. De bedoeling is dat eigenlijk het gaat om een contact. Dus niet om de plek en zo, maar gewoon dat camperaars onder elkaar gewoon de oprit delen. We zitten nu op nummertje 70 van de kaart. Zo zijn er een paar honderd zijn er zelfs over heel de wereld. En dit is in Frankrijk bij Annette. Die geeft dus haar oprit ter beschikking. En dan word je lekker welkom gegeten en dan een praatje maken en dat soort dingetjes.
Wat is het nou? Nou, eigenlijk is het een gesloten groep op Facebook. Waarin mensen hun oprit aanbieden en andere mensen die zoeken dat. Ze houden ook een kaart bij. Die kaart krijg je om de zoveel tijd wordt die ververst. Het is ook verborgen. Dus je moet echt lid zijn van welkom op mijn opritgroep. Moet je voor goedgekeurd worden. Nou, dan ben je erop en dan kun je dus een kaart krijgen, een kaart downloaden. En die kun je, interactief is die. Allemaal nummers staan erop en dan kun je kijken, waar ben ik in de buurt, waar wil ik naartoe. En dan vraag je die mensen, als je interesse hebt, mag ik op jouw oprit staan? Op die en die dag. En als ze dan zijn en ze hebben er zin in, dan zeggen ze ja. En dan rij je daar naartoe en dan ga je daar staan. In principe is het met gesloten portemonnee, maar het ook, je moet helemaal zelfvoorzienend zijn. Dus mensen gaan er echt van uit dat je geen stroom nodig hebt, niet het toilet nodig hebt, niet kunt lossen en lozen en zo. Dat moet je allemaal zelf regelen. Je krijgt echt een plekje op de oprit en altijd een leuk gesprek. Wij zitten nu even nog in de zon en even aan de koffie. En zometeen gaan we nog een keer buurt erbij zijn. Gezellig. Goedemorgen weer. Ja. Lange mouwen. De zon schijnt niet. Af en toe. Af en toe. Vanochtend net straks wel, maar nu is je even weg weer. Het wordt echt ander weer. Ja. We rijden steeds verder naar het noorden toe natuurlijk. En het wordt kouder. Het is vandaag een graad of 8 in plaats van gisteren 20. Dus het scheelt nogal wat. Ja. Komt een dipje in Frankrijk. Geeft niks. Past onszelf wel aan. Ja. We gaan even een kopje koffie doen bij de eigenaren hier van deze mooie oprit. Ja. En daarna gaan we de camper klaarmaken. Boodschapjes halen. Boodschap halen. Ik ga proberen een Franse simkaart te scoren. Eerste keer. Ik ga gewoon naar een Intermarché of een Leclerc of zo toe. En dan kijken of dat lukt. Ik weet niet of jullie het horen. Maar de vogeltjes, die verwelkomen ons al. Die doen wel ons best, hè? Heerlijk zeg. Heerlijk. Ja, ik vind het heerlijk. Dat Dennis lekker bezig is om hier alles te vertellen, wat hier allemaal te doen is, doe ik weer even lekker zorgen voor het eten. Ik heb al een lekker sapje, kijk, een lekker sapje. Stokbrood heb ik gehaald. En natuurlijk lekker president. En wat ik heb ook gedaan, ik heb een lekker nieuwe trui gekocht. Dus ik ben er helemaal blij mee. Ja, gaan we even lekker stokbrood snijden. En dan gaan we eerst even een later lunch. Het is 3:30. Maar dat maakt helemaal niet uit. Als je een schik hebt, toch? Nou, onderweg even boodschappen gedaan. En daar staan we dan. Op een camperplek. En het scheelt een dikke jas, want het is maar graad of 8. Het is compleet ander weer geworden in één dag. Maar je had ook aangegeven, en de komende dagen zal het ook koud blijven. Het is vandaag de slechtste dag qua zon. Dus we gaan andere plekjes zoeken waar wat meer zon is. Maar dit is een goede voor de doorreis. Het heet Mop Revoir, als ik het goed uitspreek. Alweer, mijn Frans is slecht, dat weet je. En dan staan hier 4 plekken. Pal achter een kerkje, met uitzicht op een klein château. Het is een hele ruime plek, moet ik eerlijk zeggen. Er is ook verzorging. Het water is afgesloten op dit moment en je kunt die stroom krijgen. En dat wilde ik doen, tot ik net de prijs zag. Daar schrok ik een beetje van. Dat ben ik niet gewend hier. €16 voor 24 uur stroom. Of €9 voor 12 uur stroom. En dat vind ik eigenlijk best wel veel, want het is 1400 watt. Zoveel verbruik je niet. Maar goed, ik ga naar binnen. De verwarming staat aan. Ik vind het wel best. Ik ben naar binnen en het is hier inderdaad lekker warm. En ik ben stokbrood aan het snijden. Ja, het is een verrassing. Ja. Of eigenlijk een verrassing. Het is geen verrassing dat we eten als we ergens aankomen natuurlijk, want dat doen we eigenlijk altijd. Het was nou alleen een beetje laat. Het is nou pas al half vier. Dus... Nou, we hebben rustig aan gedaan. Van de vorige plek naar hier is 2,5 uur rijden. Ja. Nog een omleidingje gehad, boodschappen gedaan. We hebben echt rustig aan gedaan, geen haast. Ik ben er blij mee, met mijn nieuwe trui. Ja, ik zie het. Ja.
Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, Het is bijna middag, Goedemiddag. want het is 12 uur. En we hebben erg goed geslapen. De Ja. planning was om vandaag verder te rijden. Een uurtje of 4 hè, hadden we gepland. Meer naar het noorden toe. Gaan we niet doen, het is dan veel te laat. Dus wij gaan rustig aan ergens halverwege stoppen. Ik heb net wel een mooi plekje gevonden. Oké, Dus nou, dan, ik ben benieuwd. ja, het is weer een campingcarpark en ik moet water inslaan. En hier kan het niet, want het is afgesloten vanwege de winter. Ja. Dus dan gaan we daar een keer heen. En ik moet nog denken. Ja, leuk nog iets leuks te melden. Zoek de sticker. Ja, net is je sticker weggeduwd. Ja, want het tegeltje lukt niet, maar zoek de sticker. Nou, zoek de sticker. We gaan eerst even tanken en dan naar het noorden. We zijn even gestopt bij de Super U Loudun, zo heet het. Dennis eens kijken of hij een kaartje kan scoren. Want hij zegt, misschien heb ik het wel nodig voor het internet. Ik ga het gewoon proberen. En nou blijf ik een keer alleen in de auto. Dat is ook wel heel apart. En Daisy zit op de stoel naar Dennis te kijken. Lekker in het zonnetje. Opwachten, deze. Bij de Super U Loudun. Dan maak ik daar gelijk even gebruik om even wat lekkers te eten. En dan gaan we weer langzaamaan verder rijden. We moeten nu nog 35 minuten rijden voordat we op de plek zijn. En dat gaat ons vast wel lukken. Ondertussen regent het weer, maar de zon schijnt. Dus wie weet zie ik daar ook wel een regenboog. En ja hoor, volgens mij is het niet gelukt. Is er totaal iets anders. Ik weet het niet. En, is je Frans goed gelukt met het kaartje? We kunnen gewoon Engels. Oh, ze kunnen gewoon... Oh, nou, dat is nou weer jammer. Ik zei net van, volgens mij is het niet gelukt in je beste Frans. Nou, het is wel gelukt, maar het was niet nodig. Want ze kunnen gewoon Engels. Oh, oké. Maar hier niet te koop. Oh, Nee, geen kaartjes. maar wel? Misschien in een tabakzaak, zegt ze. Maar ja, dat zijn we gisteren ook al geweest en hadden ze hem ook niet. Hey, ik ben blij dat ik een T-Com kaartje gekocht heb. Dit is echt de laatste keer dat ik hoef te zoeken. Oh ja. Nou, dan gaan we, doe je jas aan, gaan we even een broodje eten. En Gaan we dan, eten. ja, daar had ik al gezegd dat we even iets gaan eten. Want het is nu 2:30, anders wordt het wel heel laat. Ja, een half uurtje rijden nog. En dan, dan gaan we weer verder rijden. Oké. Jullie weten misschien wel, ik doe data via zo'n Netgear hotspot, MiFi dingetje. En nee, geen Starlink. Ik vind het te wispelturig op dit moment. En dit werkt eigenlijk altijd. En er is overal goed ontvangst. Zeker als je een extra antennetje hebt. Dus het gaat echt super goed. Maar ja, je brandt data. En ik heb een Vodafone Red abonnement. En in het buitenland is dat 50 gigabyte. En daar ben je met mijn verbruik in 10 dagen doorheen. Want wij doen 5 gigabyte per dag ongeveer. Nou, wat doe je dan? Dan koop je in het buitenland een datakaart. Ik dacht hier eentje te kunnen kopen. Nee. Ik heb gisteren geprobeerd bij een tabakzaak. Nee. Het is echt zoeken. Dus ik ben naar zoeken gegaan en ik kom eigenlijk op een andere uit. En dat heet T-Com. Dat is een Spaanse telecomprovider geloof ik. En die verkopen datakaartjes. Met 400 gigabyte als je in Spanje bent. En roaming, dus de rest van Europa, 200 gigabyte voor €43 per maand. Ik heb zo'n ding besteld. Dat is, dan ben je gewoon klaar, je stopt hem erin en als je niet reist of je hebt het niet nodig, dan heb je in je account kun je op pauze drukken. Dan kost het €3 per maand en dan start je pauze. Zo simpel is het eigenlijk. En ik heb een korting geregeld. Want ik heb gezegd dat wij een kanaal hebben en dat we dus allerlei dingetjes doen en een beetje bereik kunnen hebben. En dan zeiden ze, joh, als er dan mensen dat ook zo'n kaartje willen hebben en je bent toevallig op zoek naar zo'n kaartje, dan moet je toch een mailtje sturen naar ze, want online kun je niet bestellen. Dan stuur je een mailtje naar sales@tcom.com. Je zet erin dat je een korting wil hebben van op pad met Dennis en Nancy en dan krijg je 10% korting voor iedere maand dat je hem gebruikt. Hoef je niks voor te doen. Topdeal. Ja, je hebt hem toch. Topdeal. Ik zou zeggen, doen. En ik heb hem. Want ik heb mezelf opgegeven en dat werkt. Dus dat gaat hartstikke goed. En dan hoef ik in ieder geval, dan stop ik dat kaartje in mijn hotspotje en ik hoef er nooit meer om te kijken. En blijf ik in Nederland, dan zet ik die Vodafone kaart gewoon weer in. En ga ik naar het buitenland toe, dan zet ik hem weer aan. En dan kost het me dus in plaats van €43,39. Niks voor te doen. Ga je nou wel je broodje opeten? Dan ga ik mijn broodje opeten.
camper staat. Jas aan. Wandelen. De zon scheen en nu is je net weg. Ja, er zit een grote wolk weer. Ze geven toch nog wat regen aan voor de komende uren. Ja. En morgen vroeg volle bak zon weer. Maar we hebben het droog. Dat is het belangrijkste tot nu toe. Ja. Ja. We gaan even een wandelingetje maken. We hebben de camper net neergezet op de camperplek hier. Campingcarpark weer. In Saumur. Hè? Saumur, ja. Op het eiland. Ja. Dus je hebt de Loire, heb je hier de rivier, die splitst zich in 2 stukken. En precies in het midden is deze camperplek. Ja. 13 euro per nacht geloof ik, inclusief stroom. Geen geld. Mooie plek hè? Ja, zeker. Het is mooi. En, Kijken of we het kasteel kunnen benaderen, maar ja. Ja, dat volgens mij is aan de andere kant van het water. Dus op een eiland. Dus even kijken hoe ver we kunnen komen. Ja, Het is oud en heel erg historisch. oud en welvarend geweest als je Ja. zo kijkt, je huizen. Dat is mooi. Ja. Ik weet niet of je kunt zien achter me, maar er komen hele donkere wolken aan. Dus wij gaan toch maar weer terug, want het regent al. Ja. We hebben de stad niet kunnen zien. Was ook netjes te ver lopen denk ik voor ons hè? Ja, dat haal ik echt niet. Nee. Nu echt niet. Het gaat goed doorregenen nu. En we moeten nog een paar 100 meter denk ik. Maar al maak je maar een klein rondje, het is al heel mooi om te zien hier zo. De gebouwen zijn mooi hè? Ja, Zelfs hier zeker. al hè? Ja. Heel veel historie. Historie. Geschiedenis. Ja. We waren net tijd binnen, want daarna begon het echt goed te regenen. Ja, inderdaad. Klaar de wel op daar, gelukkig. Ja, toen zijn we maar in de camper gebleven, wat gegeten hier natuurlijk. Ondertussen pruttelt de koffie alweer. Ja. En het was wel leuk geweest eigenlijk weer. Ja. Ik vind het een leuke plek dit. Ja, omdat ik alleen niet zo ver kan lopen. Maar goed. Komt wel. Ja. Komt wel. We rijden gewoon een keer terug. Ja, gaan we zeker doen. Want wij zijn wel fan geworden van Frankrijk. dit deel van Frankrijk. Ja. Ja, nou, gewoon van Frankrijk. Ja, op zich Frankrijk. ook. Ja, wel leuk. Ja. We oefenen al een beetje met de taal. 8 jaar terug zijn we vaker in Frankrijk geweest. En trouwens in het voorjaar ook nog een keertje. Dit is anders. Ja. Als je Frankrijk een beetje rustiger doet, hè, deuxièmement, weer iets geleerd. Dan Deuxièmement of deuxièmot? deuxièmement. Ah, oké. Rustig aan. Oké. Dan komt het helemaal goed. Dan is het helemaal goed. Dan ben je gewoon lekker bezig, een beetje lekker rijden hier. Maar goed, de film is lang genoeg denk ik alweer. Dus bij deze ronden we hem af. Ik hoop dat je het leuk vond. Vond je het leuk? Geef het dan een duimpje omhoog natuurlijk. En ben je nog niet geabonneerd, dan vinden we het heel fantastisch als je abonneert. Doe dat hieronder ergens. Of gewoon klik gewoon op abonneren, ben je ook klaar hè. Zouden we super vinden, want ja, we groeien en dat vinden we gewoon leuk. Stukje waardering. Ja. Nou, tot de volgende weer dan. Doei. Groetjes, hè. Doei.